Hallo lieve kinderen, we zijn hier in de kookstudio van buurtcentrum Spelerij. Hier in deze kookstudio wordt kookles gegeven door mij aan kinderen van de kinderkookclub en kinderen die uit de wijk komen en ouderen van de oude garde. We gaan vandaag recept 1 maken. Dat wil zeggen, we maken een recept wat je thuis makkelijk kan maken. En dat heet mozaïekkoekjes. Mozaïekkoekjes bestaan uit ingrediënten roomboter, bloem, cacao, wassersuiker en een beetje bakpoeder. We gaan nu afwegen en we gaan naar stap 2. Succes! Oké, dan gaan we nu de bloem wegen. Belangrijk is met wegen dat je de juiste hoeveelheid weegt. Waarom? Omdat je anders dat het koekje te dun wordt of te droog met bakken. Dus we moeten goed opletten dat je het juiste aantal grammen doet. Bloemworst 275 gram in dit recept. Zo. Wassersuiker 125 gram. Roomboter, 200 gram. Een pakje is meestal 250 gram of 500. Als je 500 gram hebt, dan kan je het ook wel een beetje gaan schatten. De helft is 250 gram, dus dat doe ik iets minder. En als het goed is, hebben we nu 250 gram. Gaan we nog wat kleine producten erbij toevoegen. Dat is bij de bloem doen we nog een klein beetje zout. En een klein beetje bakpoeder. En er gaat een eetlepel cacao bij straks. Dat doen we ook in een bakje. Zo, nu hebben we alles afgewogen. En omdat we een pak bloem en een bus cacao in onze hand hebben, wassen we eerst even weer onze handen. En daar doen we even de kraan voor aan. Goed, tussen de vingers wassen. Minimaal tegen spolden. Schone handen, zeker in deze tijd is dat heel belangrijk met de corona. De wassersuiker. Snijden we de boter in blokjes. De vingers weer in de kattenklauw. Mengen. Dus alle suiker goed in de boter is. Eén blok erin doen wordt dat een beetje, mengt dat niet goed. Dus zo kun je het een beetje mengen. De bloem de boter mengt. Je kan ook in een mengbak doen of in een kom. Dan maak je wat minder troep thuis op het keukenblad. Je ziet doordat je een beetje kneedt en een beetje duwt, voorzichtig, dat dat al de bloem in de boter, met de boter zich mengt.
En je kan natuurlijk in de mengbeker het ook met deeghaken doen. Daar kan je het ook mee mengen. Maar met de hand is natuurlijk veel leuker om dat zelf thuis een deegje te maken. Nu gebruiken we dus de deegje is klaar. We snijden het door de helft. En de andere helft maken we een kuiltje erin. Doen we de cacao erin. En dan gaan we lekker een vieze handen van. En dat kan natuurlijk ook in de mengbeker. Dan kan je, als je zegt van ik ben, vind cacao zo lekker, kan je er nog iets meer bij doen. Dat is echt mijn eigen smaak. Maar wij doen ongeveer op dit recept één eetlepel. Hier het krabbetje, noemen we dat. Daar kunnen we het netjes mee schoonhouden. Niet te lang kneden en rollen. Je ziet, het gaat op, het wordt warm en het gaat plakken. Als het nou heel erg zacht is en je hebt toch je hebt dat het gaat plakken, dan doe je eigenlijk het even in de koelkast. Dan leg je het even in het bakje. Netjes zo. En dan leg ik het even in de koelkast. Nou, hier zijn we bij de oven. Voordat we het deeg in plakjes gaan snijden, of uitsteken, wat je ook thuis doet, gaan we de oven aanzetten. Want dan kan ondertussen de oven warm worden voordat we de bakplaat erin gaan zetten. Dit is de bakplaat van de kookstudio. Dus die gaan we op de tafel leggen en dan zetten we de oven op 170, 175 graden en de koekjes bakken we ongeveer 15 minuten, 20 minuten tot ze goudbruin zijn. Laten we straks ook nog even zien, maar thuis heb je natuurlijk een andere oven, dus eigenlijk even papa of mama vragen om het ook een beetje in de gaten houden. En nu staat hij aan, dus nu ga ik de koekjes snijden en dan op de bakplaat leggen. Het bakpapier, je kan het in een rolletje kopen waar de velletjes al van tevoren geperforeerd zijn. En anders moet je het even dubbel vouwen en dan kan je met een mesje zo op maat snijden. Dus bij ons hoeft dat niet, omdat wij een plak het velletje kan klaar hebben. Het bakpapier. Als we gaan rollen, doen we een klein beetje bloem eronder, een klein beetje, dan plakt het niet zo. Als je rolt, kan je het beste eerst de witte doen en dan pas het donkere, want anders het witte ook donker wordt. Je mag kneden, maar liever niet. Dan snijden we door de midden. We moeten twee witte pilletjes hebben. Dat noemen we een pilletje in de tabakken dat. En twee bruine. Die gaan we straks stapelen. En dan hebben we mozaïek. Belangrijk is dat het allemaal even dik is. En je ziet als je er een klein beetje bloem op doet op de plaat, dan plakt het niet. 1, 2. Zo. En twee cacaopilletjes. Nu leggen we de witte naast de bruine. En de bruine op de witte. En de witte op de bruine. Nu is het een beetje ribbelig. Dan hebben we weer onze
gepakt. En daar kunnen we het een beetje mee vierkant maken. Nu zal ik even het eerste koekje. Belangrijk is, alle koekjes even dik. Nu hebben ze allemaal plakjes van gesneden, even dik, en dan gaan ze erover in. We hebben het uit de oven gehaald. Belangrijk is, als je thuis het op een, niet op het keukenblad zelf, maar altijd op, of op de houten snijplank of op het fornuis, een kwartiertje minimaal laten afkoelen. En dan kan je na een kwartiertje, dan is dat koekje wat harder. Nu is het koekje nog veel te zacht. En dan kan je gaan proeven. Dus we gaan zo proeven. Na ongeveer een kwartier kunnen we het koekje pakken. En het koekje kan je, ik denk wel, twee weken bewaren. Want dan wordt het wat harder. En droogt een beetje uit. En dan gaan we happen. Lekker. Veel succes ermee. En tot het volgende recept.